De computertraining van Stichting Mattifutego in samenwerking met Telesuur is gisteren van start gegaan. De training is een onderdeel van het derde Wan Okasi Jiden Diwani project. Het project biedt aan de 120 participanten de gelegenheid om de taal en psychische barrières te doorbreken. Janice Asraf, manager van de afdeling Corporate Communication van Telesuur, sprak de participanten moed in en hield hen de voordelen van internet voor. Ik wil van leren om te gaan met een computer. Hoe kan ik snel komen op het internet? Welke informatie heb ik nodig en waar kan ik het vinden? En als ik die informatie heb, hoe kan ik het gebruiken? Hoe kan ik het gebruiken om meer te weten over dingen? Ook in het dagelijks leven van mij, alles wat ik doe, ik kan niet meer gaan met internet. Ik moet alles wat ik check als ik op tv zie en ik hoor een woord. Dus wat betekent dat woord? Zoek het op internet. Dan heb ik weer iets geleerd voor die dag. En zo kom je elke keer een stapje, een streetje dichterbij, bij het doel, bij die droom die jullie hebben. En dat moet je nooit loslaten. Wat mensen je ook zeggen, wat je ook om je heen ziet, laat het je niet afleiden. Het is jouw doel, jij moet ervoor gaan, niemand moet je tegenhouden. Marijke Cairo, voorzitter van Stichting Mattifutego, juicht het initiatief van Telesuur toe. Ze inspireerde de pupillen om positief gebruik te maken van de kans die hen geboden is door Telesuur. We geven je geen kans om dat ding negatief te gebruiken. Weet wat ik bedoel, hè? Vraag de jongeren, gebruik hem positief. Dat wat die mevrouw gezegd heeft. Je kan zoveel informatie winnen op het net. Je kan games spelen, je kan dit doen. Blijf het positief gebruiken, alsjeblieft. Trouwens, jullie kunnen niet aan, want ik ga jullie volgen. Telesuur ondersteunt dit project om met name de jeugd de gelegenheid te bieden zich positief te ontwikkelen in de ICT-wereld.